De Philharmonie Zuid-Nederland zet de traditie voort van de vastelavondconcerten. Een klassiek concert met een knipoog. Schoene muziek, carnavalslagers en acts die voor te lachen zien. Regisseur Peter Nooten en dirigent Roger Niesse hebben een verrassend programma samengesteld rondom de lokale carnavalstradities. Presentator Wim Steinbusch, zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de Dancehall Reality nemen u mee op een muzikale reis door de carnaval. Op vrijdag 13 februari komen we naar Remund. In Theaterhotel de Oranjerie komen we samen met een uur zorgen voor een onvergetelijke vastelavondavond. Begin uw carnaval goed met het vastelavondconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland.